Tom, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Ja, Bradaga Sajau, de Baga Kulturu TV, speciaal voor jou hier in Suriname. En natuurlijk de Udasananda Sutinjang. Koken. En natuurlijk, we koken vandaag met Bob. Bob, hij is hier. En dan mijn zin kom, mijn zitten kom. Het wordt een lekker nee. Bob, zei je bord hier, Sana Sani? Sopropo, antroa, tabakkenvis en kip gestoofd. Jongen, mensen, jullie horen het dan. Zo bonja, het wordt heerlijk eten. Koken met Bob. En natuurlijk, jongen, Bob heeft bord sinds jaar en dag. En dus, misabi, als jullie terugkijken, dan gaan jullie zien dat wat we lezen op mijn borikba, tapsi, swing. En natuurlijk, de Bob heeft bord. Dan, je bent die tongen bijna. Look boer, hè? Maar goed, je ziet het, hij is lekker bezig. Dus we gaan lekker smullen zo meteen. Je ziet het, alles is al gesneden. Hier, antroa, sopropo, alles aan zit mooi netjes, ja. Het is hier buiten keuken. Dus je ziet het, hier lekker in Suriname, het is lekker weer. En wij van Kulturu TV, ja, wij genieten mee. En dan gaan we, ja, zo meteen weer verder. Ja mensen, je ziet het, als dan nou lullen, als dan nou wandelt, ja, Suriname. Lekker eten, je hebt gassen na sonja in je praxerie. Je denkt, is doe je naar plein in je praxerie, maar samon ja tem doro. En hier ziet je het, Suriname, aan je bori, vis. Wat vis in, hè? Botervis of zo. Kandra. Kandra tiki mensen, het is kandra. Kip, kandra, alles aan de guawaka. En ik zei het net al, Bob en bori. En daar is het smullen. Sopropo en guawaka. Antroa, mensen. Je ziet het, Bob en bori. Bob is dit kom. Jong Bob, wat hebben we in griffie jongen, want die sap. Los maar sapa bori fi. En nou hebben we in griffie jongen. Binnenkort, no? Zit al weer eens daar met koekon. Stap, ja? Koekon nyama sudinya van Bob. Ja, toch? Ja, mensen, je ziet het. Als we stomen nodig, als we vies bakken. Dus we komen straks bij jullie weer terug. Dan, Josja, eindresultaat. Hier op Kulturu TV, speciaal voor jou. Ja, mensen, je ziet het. Anyang, bori, hij suider. Baga visie. Heerlijk. Zomaar visie. Zo gezond als wat. Je ziet het, kijk maar lekker mee. Ja, zo propo. Heerlijk. Kip. Natuurlijk. En guawaka. Ja, Bob, zo maar leren voor jongen. Dat was echt boren, jongen. Je schrijft leren, hè? Die schrijf je? Doe niet voor love les, ja, na sa des mag weer liep doen, maar dat weer te wat. Ja, toch? Want dit is niet sabi, en dan doe je boren, ja. Laat Bob en boren, mensen. Dus je kan hem altijd even tak, jongen, want Bob nak maar patu Jimmy. Ja, bellen, hè? Je belt hem op zijn 06, Jana, wat en dan moet je bakken. 818743. Oké, jullie hebben het gehoord, want je belt Bob, maar kan zitten apa tuh je? Maar zit apa tuh je? Gewoon niet kunnen zo. Je ziet toch, zo lekker is het hier. Lekker bruin, lekker krauw. Ja man.
koken, buiten koken. Ja, binnenkeuken, buitenkeuken, maar wij zitten lekker buiten. Het waait heerlijk hier. Je hebt ook frisse wind hier buiten. En dan je body, jongens aan Sweetie en Suriname. Het is een aanrader voor iedereen die daar nou in Nederland ook zit hoor. Lekker naar Suriname en laat je verwennen. En natuurlijk kan je Bob bellen, dat Bob en Nakapatoji, natuurlijk voor een kleine vergoeding natuurlijk. Ja, maar mooi Sani. Maar Nakapatoji, ja? Want echt waar, aan Sweetie, het is heerlijk. Wij van Kulturo TV gaan lekker smullen zo meteen. Ra, ben je van de partij? Ra zit helemaal vakbaar, met tegen mensen. Ra komt. Krishna Ikong allemaal. Nyamapado, hier bij Bob. Bob in de keuken. Ja, maar Trua schrijf ik wel wat. Je ziet het. Trua, sopropo. Kip, vis, ja man. Ja, het resultaat tapapret met alle zuurgoed, want dat hoort erbij natuurlijk. En Bob zit alles aan die ba. Dus straks gaan we aanvallen. Heerlijk eten hier in Suriname met Bob. Bob, de kok himself. En dus als je Bob nodig hebt, bel en hij gaat het voor je regelen. Haboom. Tot zo. Ja, Bradangasa. En hier ziet je het eindresultaat. Bob heeft gekookt natuurlijk. En natuurlijk de Amanyambori. Dan gaan we eten. Anja sitcom. Je ziet het. Ja. Netjes opgemaakt. Eten met Bob. Bob in de keuken. Ja, lekker smullen. Bob zit er kon. Rijst. Sopropo. Vis, kip. Atrua. Je ziet een rijpe banaan. Uienpazijn. Komkommerpazijn. Mensen. Anjang. En Sweetie. Ogawaga. Ja, dus wil je ook een keer dat Bob voor je kookt? Jongen, je bel Bob. Ja, Bob is zitten kom. Bob ook kan een nummer die pakken. Bob ook kan 0, een telefoonnummer voor Bob. 81874773. Je heeft het gehoord. Bob in de keuken. Hij komt lekker thuis of hij maakt het thuis. En je komt het ophalen, je bestelt. En Amai City komt hier in Suriname. Ja, lekker smullen met Bob. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man is veilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire? Ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.